Kom uit de stoel en beweeg. In deze bind stappen we oer de skamte van het doensje heen. Grietine Molenbuur en Mijne Pultrum die krijgen Friesen in beweging maar een internationaal doensproject. Mijn oorgast die zit Joen Krek op het puntje van zijn stoel, want Adriaan Inia die zocht hoe zijn protégé Erwin Seinstra zijn eerste wedstrijd op het EK vlagget. Goeie, dit is bind in de weekend dat wij verslag doggen van het Oerolfestival. En Miranda Werkman is daar voor u. Ja, dit is de laatste bijdrage, hè? Ja, Roelof, dat klopt. De laatste keer, nog één keer, mooi hier verslag van het Oerolfestival. Wat vanzelfs nog wel ontemooi snijend wordt. Hè? Dat we daar even helder in wijzen. We hebben nog twee hele leuke bijdragers. Ik ga mooi de Skilger Doemnie op paard naar de voorstelling Instant Happiness. Dat gaat oer, ja, wij willen dat geluk en we willen dat zo gauw mogelijk. Bijvoorbeeld door het keepje van een heel leuk jurkje en er net om nooit te denken onder wat voor omstandigheden altijd al je makken wordt. Wat zit erachter en hoe kan dat oors? Nou, weet je misschien wel heel gelukkig van Wurken Savisa, dat is goede muziek. En als je het dan hebben hoe goede muziek, de band Diede, die is echt hip en happening deze dagen in Nederland. En hier op Oerol presenteerden zij hun nieuwste single. Mooi. Nou, dat zeggen we zeggen er nu het Miranda. Ja, heel Nederland die zit jong voor de buis, want om 9 uur komt er wat oranjes in actie op het EK. En nee, het is net het halvetal, dotzeer, ik weet het. We weten alle dat ze er net bij binnen. Maar wel het arbitrale trio Bjorn Kuipers, Sander Verroekel en uw eigen Erwin Seinstra van Tronriep. Daar komt hij met zijn assistenten Erwin Seinstra en Sander van Roekel. Het wordt nooit gewoon. Het is wel wat zoals een haardstik. Ja, het boek wordt wel aardig dik als het zo besjust. Maar ja, dit is weer een nieuwe uitdaging. En ik besef donders goed ja, van hoe weinig dit fortline is. Een jongensboek. Ja, hij zal het weer maar uit zijn Adriaan Inia, oud-skiersruchter en de mentor van een heel soort skiersruchters. Ik onder oren van deze man, hè, daar ben we eigenlijk heel grutsk op, dat hij wel daar is. Wij net, zitten het net te lang moeten hebben. Om 9 uur komt hij in actie. Ja, helemaal spannend even, hè? Ja, helemaal even bellen. En Maar hij juist er even met elkaar skypt. Dus hij zit erop te wachten. Want hij is, of zijn team, eigenlijk het team Kuipers, dus het laatste team wat in actie komt op het EK. Dus spannend voor hun. Ja. En dan hebben ze al die wedstrijden mensioen en dan hebben ze alles geanalyseerd, denk ik. Ja. Juist er is in het stadion geweest. Dat is de laatste training die in van Joert. En ik denk dat er nou hemzelf aan het concentreren is, aan het focussen is, nog 3 uur en dan is ze 4. Ja, want dat is het zelf mooi maken, je hebt grote toernooien. En je weet het, maar in een split second kist een wedstrijd, ja, verhoor die kist in één keer zelf uit het toernooi lezen. Ja. Hoe bereid je je dan voor? Wat doe je dan? Ja, dat is focus. Dat is pure focus, pure concentratie. Ja, dat kun je net uitlezen. Je bent samen met jezelf bezig. Met heel weinig allerleiding. Tenminste, dat weer van mij. Ik ga lekker in bad lezen een uur lang. Even in de werk. Wat kaartjes schreeuwen. Ja, wat kaartjes schreeuwen. Nou, zo doet Erwin dat eigenlijk ongeveer. Ja, visualiseren, hè? Dat zijn Louis van Gaaltjes, die voetballers. Door die wedstrijden. Ja, het gaat om één beslissing. En die kan cruciaal wijzen. En die moet gewoon goed. Ja. Maar hij gaat goed met die druk om. Hè? Hij heeft het al heel vaak zien leren, toch? Ja, hij gaat hartstikke goed met die druk om. Het is een van de besten die we hadden. Dus ik ben er ontzettend trots op. Ja, want ik zeg het gewoon niet. De straalste ervan. Ja. Maar als hij dan wel een foutje maakt, wat gebeurt er dan bij de Duipenbank? Ja, dan spring ik uit van de bank. Ik wil er eigenlijk net om denken wat ik dan doe. Maar dan sla ik een hand voor eigen en dan denk ik, oh jee. Maar dat gebeurt net. Nee. Nou, ik had er alle vertrouwen in. Ja, nou, laten we het er gewoon beginnen. Helemaal wat voetbalsjoen? Ja, zeker. Ja. Net dat ik elke dag voor de televisie zit, maar het is wel zo dat ik hem aanhaal en denk, oh ja, mooie pot, daar ga ik bij zitten. Oh, ja. En dan let je op een skietsruchters of is dat helemaal net iets? Nee. Ik let er wel op, ja. Ik wil op de grensruchters. En soms denk ik dat, die doet net helemaal, doet hij het wel goed, maar ja, ik had er net zo vol verstand van. Maar volg je wel. Ze zijn belangrijk voor de sfeer in het stadion, want ik zeg nou dat alle beslissingen en alle beelden ben gewoon waarom te zien op die grote borden. Ja, ze worden live in het stadion. En dan juist wel eens wat, ik denk,
Ja, daar mag je wel sterk voor wijzen. Want stel dat je een beslissing neemt die net de juiste is. En je zou dat op hetzelfde moment eigenlijk in het stadion weer om. Wat doet dat maar je? Dit is wel eens gebeurd, hè? Dat is op het WK in Zuid-Afrika dat gebeurd. Maar die bal die achter de doellijn wie. En dat het scheidsrechtersteam het net constateerde. En die zeiden later dat onterecht wie. En dat het een doelpunt was. Maar wie dat met het Nederlandse team toen? Nee, dat wie net met het Nederlandse team. Nee. Maar dan viel dus die vijandigheid in zo'n stadion. Dat liep me net makkelijk. Nee. Daar mag je het zien kennen. Maar deze man die ben daar vertraind en die kennen daar goed mee hoe wij. Ja. Laten we eens even zien naar, ik geloof dat er iets van 400 genaaide spelregels binnen, of in ieder geval wezen scherp of wezen matten. Juster wie de voet namelijk een penalty. Dat het dan te krijgen, maar die naaie regels. Kunnen wij een fotootje zien hier. Roemeen die wordt ontshirt. Lutsen, penalty, boom, goal. Ja. Is dit een van de voorbeelden? Nou, de grootste verhoring is eigenlijk de triple punishment. En dat is de driedubbele straf die het ongepast is. Als het een overtreding is waarbij de bal in het spul is, dat de overtreding gericht is op de bal, dan kan de scheidsrechter een gele kaart aan. Als het net een buitensporige actie is. Daarbij moet verteld worden dat het gaat om het ontnemen van een duidelijke scoringskans. Mm-hmm. Dus dat moet er ook nog bij wijzen. Voor hen joeg de scheidsrechter daar een rode kaart bij, een strafschop en waar de speler ook nog schorst. En nou, als het een strijd is om de bal, dan kan er een gele kaart aan. En een penalty. En een penalty. Ja, maar dan gaat hij net het veld minuut. En dan gaat er net meer het veld. Maar dat loeken nog die shirtjes. Dat is eigenlijk altijd zo, hè? Het vasthouden, een handsbal en het duwen. En zo, daar zit nog steeds de rode kaart op, dus nog steeds de triple punishment. Maar waarom doen ze dat dan? Maar, alleen nog even in het begin van zo'n toernooi en aanstaan in de competities net meer. Ja, reken niet maar erop dat de scheidsrechters alles analyseren tot in den treuren. En die proberen zo volle mogelijk in je lijn te horen en te hanteren. En scheidsrechters zijn ook mensen. En we moeten misschien eens een keer accepteren om die fouten meidje te kennen. Oké. En dat besluit, de finale. Wij zijn er net bij als Nederlands voetbalteam. Dus hij had het nog met wel. Maar is die kans groot? Die kans is aanwezig, maar laten we eerst doen maar eens een goede prestatie van hun deel zetten. En dan de volgende wedstrijd. En dan richting de finale. Ik had er goede hoop op. Oké, nou mooi. Dan hopen we mooi. Keer wel een broek, een beetje positiviteit voor het voetbal. Ja, wij gaan waarom naar Skilge. Want Miranda, do hast de helping roppen van Samarien? Ik dacht, ik mag maar de Doemnie meenemen. In die Mathilde de Graaf, zij is al 15 jaar Doemnie hier op Skilge. Ze komt van Greens, maar haar ging ik naar de vaststelling Instant Happiness. Een vaststelling over dat wij het geluk op dit moment willen. Bij Gleeks, als je het dan hebben over het keepje van Kleen. Zonder bij na te denken onder wat voor omstandigheden dat makken wordt. De makkers van die vaststelling die denken dat wij vastzitten in dat systeem. Dus ik dacht, misschien is het dan wel goed om de Doemnie mee te nemen. En misschien komen wij er nog achter van, waarom willen we dat geluk zo gauw? Waarom kunnen we er niet meer langer op wachten? En hoe vind je dan wel het geluk? We willen zo graag hebben, denk ik. Denk je niet? We willen heel graag hebben. Ja, ik ben ook wel hebberig. Ik ook. Ik ook. Ja, nee, ik ook. Ja, en toch, in alles wat we hebben, zit het niet. Uiteindelijk gaat het natuurlijk om wie we zijn. En wat we delen met elkaar. Met kleding zijn we ons volgens mij helemaal niet zo bewust dat als we slechte kleding kopen, wij denken dat het ons niks doet. Dat dat alleen wellicht in een wereld ver weg schade berokkent. En ik denk dat het ons wel iets doet. Ik denk namelijk dat als we ergens anders kwaad doen, dat het onszelf ook aanvreet. Maar koop jij dan bewust kleding, Fairtrade? Ja. Wat je nu aan hebt ook? Ja.
als wij zo om blijven gaan met die onstilbare honger, die we volgens mij allemaal heel erg hebben, het consumentisme, constant maar meer willen hebben, iets willen hebben en het weer weggooien. Wat nou als dat ophoudt? Wat als, voor mij is het heel erg, de hemel is vol met goud, we roven de hele hemel leeg en dan is het op. En als er dan niks meer komt, wat doe je dan met die behoefte die zoveel energie genereert? Ja, daar moeten we iets mee. Ik zelf ben positief. Ik denk dat wij dat steeds weer aan elkaar moeten vertellen. Dat het wel kan en dat het ook wel kan lukken. En dat het om de pure natuur, dat het daarom gaat. En want dat is echt. En dat kun je met geen geld kopen. Wanneer heb je dat dan? Hoe krijg je dat dan? Nou, misschien wel door met al je zintuigen weer opnieuw open te gaan staan. Natuur is gratis. De zon gaat elke dag voor ons allemaal op. Nou, als je dat licht ziet en dat licht op allerlei manieren probeert te vertolken, nou, dan gebeurt er iets moois, denk ik. En dan is er ook elke dag weer een nieuwe toekomst. Dan moet je kijken, zoveel goeds hebben om ons heen. Goud. God, als je het noemen wilt. Ja, Miranda, de vraag is nou, bist u nou gelukkig geworden na deze vaststelling? Nou, we hebben in elk geval hele leuke gesprekken aan over hoe je dat geluk opziekje kan. Ik kan net beloven dat ik nooit weer een jurkje keepje, daar mag ik even heel eerlijk in wijzen. Maar misschien is het wel goed om meer die natuur op te zien. Dus ja, misschien moet ik maar even een stukje het wetter in op ziek naar het kunstwerk van Mark van Vliet. Ja, dat zou het dan kunnen maar eens wat verwachten. Ja, mensen in heel Europa onder het bewegen krijgen. Dat is het doel van Let's Dance. En elke nien maakt mooi van. Nou, ik praat erover met Grietine Molenbuur. Verneemt choreografen in Friesland en daarbuiten zelfs. En oprichter van al je doensopleidings. Ja. En ja, je hebt toch van die vooral 50-plussers van die banken bewegen, bliksem. Ja, nou ja, niet alleen dat vanzelf, iedereen moet aan bewegen, maar het is een community art project. Hè? Dus een Europees project en elk land doet verschillende doelgroepen. Door Glasgow, maar Granada, Bremen en wij dan. En in Glasgow weet ik dat ze een hele proto door met gehandicapten. Dus ja, dat is echt community. En ze had elk land verschillende doelgroepen die ze mij dwaan litten. Ja. En wij hebben gekozen voor de 50-plusser. Oké, ik doe even een roepje aan de tafel. Ja, hè? Want, ik ben benieuwd. Ja. Wanneer doen ze sto en hoeveel heeft dan op? Of doen ze ik dans je eigenlijk nooit. Nee, ik had al een keer vroeger, toen ik hier op 18 weer, had ik gewoon een danswedstrijd meedienen. Dat wel? Maar de eerste maar in de kroeg of op een brulhof? Nee, dat was echt een dans in Salenska weer dat nog. Okay. En, maar ik mocht net wat de volgende ronde. Maar nou, als er wat leuks is, dan op de doenslier of net? Nee, ik ben net een danser. Nee. Nou, ik vind het wel leuk. Maar dan maak ik even wat in. Maar het is een soort van skant. Ja, dat is het wel leuk, hè? Ik vind dansje nog steeds leuk. Ja, als ik een paar maanden verleden wie ik op een jitjesfeestje en dan weer een discotheek en muziek. En dan steen ik op het dansvloer. Ja, wat is dat? Nou, daar word je graag steen. Maar het te krijgen met bewegen of dat meisjes zorgen dat je... Ik vind bewegen dus heel leuk. Ik sport een soort. Ik schaats, ik draaf, van alles en nog wat. Maar dansje jet er ik bij. Ja. En dansje is wel natuurlijk bij wat oors dan gewoon bewegen. Maar ik maak het heel graag aan, ja. Wat doet het mooi, hè? De factor dat er muziek bij zit. Hè? Dus muziek zet je echt aan beweging. Als ik een stukje muziek hoor, of in een auto, of gewoon thuis,
ja, dan heb je gewoon de neiging, en ik weet net als er mensen zijn die dat net hebben, maar ja, dan begin je automatisch, dat zit in je lief of zo. Nou, bij gewoon wel, ja. Ja, nou ja, bij u dus wel. Ja. Maar mijne die is dus mooi. Die zei van, nou, dat wil ik wel. Ik wil wel als soort van doelgroep boppen de 50, dan kom ik wel eventjes de voetjes van de vloer. En wij hebben even bij een oefensessie. En dan zie je maar even waarom. Dat is leuk. Weer beneden. Ja. 5, 6. En de buitenste. Ha. En die. En de binnenste. Op de 4 tellen. 1, 2, de buitenste. En 6, 7, en los. 2. En de binnenste. Hup, 6, 7, nog een keer. Rechts. 2, 3. En eromheen. 6. Ja, dit is stilsteden. Ja, maar dit is in het kader van Lekker Gek, want denk ik heel lekker loskomen of net? Nee, dat is wel heel erg muzikaliteit ontwikkelen, hè? Dus als je een project doet en je doet maar wat, maar dit is wel van om de 8 tellen, om de 4 tellen, om de 12 tellen. En dat mag je wel leren. Als je straks een project doet maar 50, 60 man en iedereen gaat zijn eigen gang maar, ja, dan wordt het net... Nee, dat kan het. En daar hoor ik eigenlijk net zo van, dat maakt wel goed wezen. Het maakt goed, ja, choreografisch. Dus het maakt wel ergens een blikje. Perfect worden. Maar ik wil even naar dit gevoel toch, hè? Want dan sta je daar dus lekker te doen. Maar hoe kom je dan weer van zijn podium af? Of wat voor gevoel? Nee, een goed gevoel. Het is gewoon fijn om te doen. Fleurig? Ja, bleed. Het maakt het je bleed. En je verliest je eigen grenzen wat. He, je leren weer nieuwe dingen. En je ontdekt dat je het eigenlijk hartstikke leuk vindt. Maar dat ken ik nog stijl doen zien. Hoe je net voor dadelijk ons een project vermuiten dan, toch? Dat kan op hele oren wiezen. Dat ken ik op oren manier. Maar deze manier die past ik wel bij mij. Dat is... Ik vind het heel leuk om ermee te doen. Ja. En het is wat oors als Nederland in beweging. Hè? Wat hoe heet ze dat? Ik heb met mijn mogelijk commandeur. En wat misschien ook heel interessant is, dat er door 10 kerngroepleden, maar dat zijn jonge makers, hè, vanuit het theater. Die je nou ook, ja? Vanuit de danswereld, vanuit de theaterwereld. Er zijn een peer die zit nou op die drive. Dus het is een hele gemeleerde groep die maar die ouderen aan de slag ben. En dan komen er hele mooie emotionele momenten uit. Ja? Een jongen van Joontje, die maakt dan een duet met een vrouw van 60. Nou, dat is zo ongelooflijk mooi. Mooi op de muziek en het paste mooi. En aan het eind omhelzen ze kwam er, daar ben je ontroerd van. Dus ja, dat is geweldig. Ja, wat betekent het dan voor zo'n vrouw van 60 die dat dan is, een jongen? Ja, die vindt dat natuurlijk, die is daar ook emotioneel onder. En toen doen ze mij een jonge docent. Nou, ja. Hoe is dat dan? Ja, nou, dat doet wel wat mee, want dat ben je net wend. Dat betekent dus wel dat je vrij dicht bij elkaar komt. Het is vrij intiem. Het is intiem. Heel intiem. Ja, en op een gegeven moment merk je, god, het is gewoon leuk om te doen. Dat je ook meer een goed gevoel. En je dwar jezelf ik beter te uiterin. Ja. Je wordt wat vrijer. Ja, hoe zou het voor jou wezen? Om uit te doen? Nou, ik zie het correct te denken van, is dit wel dansje? Of is het wat oors? Ja, dan was het gewoon aanritmisch lekker gewoon. Als ik dit zag, dan denk ik, valt dat onder dansje? Dat is wel, op een gegeven moment krijg je er een vorm in. Hè? Je bent aan het repeteren. Wij hadden maar die kerngroepleden, ben wij bezig om stikken te maken. Want misschien is het ook wel interessant om even iets te vertellen hoe dat dan vormjoen is. Die 4 landen, die maak je alle je bewegingsfrasen en dat gaat over het thema migratie. Dat is al 4 die besluiten. Dus dat is net omdat het nou is, maar wij migreren maar onze bewegingsvormen naar de verschillende landen. En maar die bewegingsvormen wordt het op een gegeven moment een eindvoorstelling. Dus je bent via improvisaties, je dat wel een dansvorm, wordt het wel een choreografie. En dat leren we ongeveer van aan. En in Granada is dan de première. En dan ben we alle keer weer bij elkaar. En dan is er al dat materiaal wat we ongeveer leert haar, dat komt dan weer bij elkaar. En dat kennen wij ook weer broeken, maar uw eigen doelgroep. Want uiteindelijk is het ook de bedoeling dat we maar elk loon ook maar een doelgroep een voorstelling maken. Ja. Want je kent nog mensen, wil je hem er eigenlijk nog bij hebben? Dat is een beetje een oproep. Waar kun je melden dat je denkt, van nou, dit vind ik leuk?
Bij www.kunstwerk.nl en dan /dans. Dans, natuurlijk. Nou, dat is makkelijker wordt het net. Nee. Nou, hartstikke bedankt. Zet hem op. Lekker trots zetten. Maar dat doen ze heerlijk. Ja, waarom naar je Oeral? Want ja, ik ben benieuwd of Miranda al het spul uit heeft. En of ze in de waterstee zit. Denk het al? Ja. Ja, vanzelfs doch ik dan spul uit en steen ik in het wetter Roelof wat toch staan. Dus in het wetter, in een mooi jurkje. Ik ben super gelukkig. Weet ik nog even hoe hem had, dat is dat Oeral ik jong talent en haar binnenwol. Ze hebben al je muzikanten vregen om naar het eiland te komen, waaronder de band Diede. En die hebben bij Hessel Jedder al dit jaar werken aan een nieuwe single. Die nieuwe single die is hier op Oeral presenteerd. En maar even goed opletten, want als dan iets jest wat klinkt als dakpan, ja, dat ben dan de dakpan die ze voen in de achtertuin van Hessel. De band Diede. Diede, Basiel. Allemaal Diede. En dit is Diede zelf. Ja. We zijn Diede in Caps Lock. Het is eigenlijk het is wel mijn project, dus ik ben dan een soort van de leading lady. Maar zonder hun was ik nergens. It's up all over me when I was climbing up the ladder. Just money over a ladder, but you better Het is weer een en al. Dames first. Nee, dat is dus een vriendinnetje van mij van Nee, dat is een bandje. op de toneelles. Maar wij komen hier niet meer terug, toch? Oh shit. Het is echt slaapspul. Oké, nou dan moet ik wel even kijken hoor. Want Neem het gewoon mee. We nemen het gewoon hier mee. Als ik nu moet kijken zeg maar, wat ik aan moet doen nu al, dan weet ik het. Ik krijg echt stress. Ik ben zo handig. Dit is ook heel typisch. Kijk je met van die touwtjes, die had ik op dat ding aan. Dit was het laatste en ja, ik zie hem. Mijn leven is een beetje een slapstick. Ik kan overal iets stoms van maken. Deze moeten we ook even kapot maken. Ja, doe maar snel. Ja, je moet even een pleister erop doen. This is me hurrying. Ik durf niks meer nu. Ja, het gaat opeens heel erg goed. Het gaat heel erg hard. Maar we hebben vorig jaar de popronde gespeeld. Daar hebben we echt superveel mee opgetreden. En sindsdien krijgen we allemaal hele leuke dingen op ons pad. Dus het begint nu echt een beetje te lopen. Ik merk dat steeds meer mensen weten wie ik ben. En dat we gewoon veel mogen spelen. En dat is super fijn. Ja, toch? Ja, Studio Oeral ik had er ook nog nooit van gehoord. Want het is een nieuw project. Het is iets helemaal nieuws sinds dit jaar. Waarin Oeral de kans geeft aan jonge opkomende artiesten of mensen die zij interessant vinden om ze een kans te geven om op Oeral te spelen en dus een nieuw publiek aan te boren en om een week lang hier in de studio te komen opnemen. En zij hebben ons daarvoor gevraagd. Ja, voor mij heeft het een nieuwe single opgeleverd, maar ook gewoon Terschelling en we hebben in de Second Moon studio dan opgenomen en daar hebben we heel erg het fijn gehad. Ik was heel blij en heel dankbaar dat we daarvoor de kans kregen. En volgens mij hebben we hem wel dankbaar aangekeken. En Albert Jensma die had het noemer al heel in zijn kop zitten, dus dat liep het mij een goed teken. Ja, dan neem ik maar afskiën, want van moe binnen geen bijdragers meer van Skielge. Voor u zit het erop. Het Oeral Festival gaat natuurlijk vanzelfs nog volop terug onder mijn snijn. En ik denk dat ik nog een lietstukje die kant uit erin. Sjen, hoe vier ik kom. Hey, hoi Roelof, ik zie je morgen. Ja, hartstikke mooi. Nou, rim maar even lekker het wetter in de nette 4, want we zullen graag weer waarom. Ja, mensen, tegen dank voor je bijdrage hier op tafel. Ja, dit wie Bient voor Joen. Het wie mijn lijst Bient, want je weet het misschien Bient verdwijnt. En nou de vakantie zeg ik jou weer in een nijprogramma. Ontan.
als we de mond zitten. Oh, ik zie het even op. En morgen, dan hebben we onze allerlaatste bient. Nee, maar we maken er iets heel leuks van, Jer. We hebben supermooie gasten, grappige filmpjes en Jem zelfs ben er ook bij. Waar? Jem zelfs. Mis dat net. Oké.